Bij een beetje vogels kijken op Texel horen natuurlijk de sneeuwgorzen, zeker in het najaar. Op een paar plekken zoeken ze langs de duinen, onder de duinen naar voedsel. En een van die plekken is de Eierlandse Dam, vlakbij de vuurtoren. Oh, daar gaan ze. Daar heb je ze. Daar heb je de sneeuwgorzen. Ja, sorry, ik moet gaan filmen. Zo, nou ja, daar had ik ze dan eindelijk. Ik heb er een paar kilometer voor moeten wandelen en opeens zaten ze dus hier voor me. Daar in de duintjes zag ik ze ook en daar forageren ze. Soms strijken ze neer op een grashalm, maar meestal lopen ze gewoon door het zand op zoek naar zaadjes. Nou ja, ze komen helemaal vanuit het noorden. Ze broeden onder andere op Spitsbergen, waar ze even gewoon zijn als onze huismus. En nu zakken ze naar het zuiden en forageren ze hier op het Texelse strand. Nou ja, die mooie, feerieke vogeltjes. Sneeuwgorzen zijn licht. Wanneer ze opvliegen, zie je hun witte vleugels. Ja, dit zijn hele fotogenieke vogels ook. Waar ik toch heel blij mee ben dat ik ze deze vakantie heb gezien. Want wat ik al zei, sneeuwgorzen horen bij Texel. En vooral in najaar en winter.